Hoe is je vriendschap met Feline? Ja, eigenlijk heel erg goed. Wij zien elkaar niet wekelijks. Soms wel, maar niet vaak. We appen en bellen wel dagelijks. Dus spreken doen we elkaar zeker wel veel. We zien elkaar op dit moment alleen nog maar met de podcasten. Omdat we heel erg druk zijn, beide. Dus soms is het heel lastig om een gaatje te vinden. Dus leuke dingen met de paarden staan natuurlijk wel op de planning. Maar het is gewoon een beetje lastig te plannen. Maar met Feline weet ik ook dat stel ik haar een maand niet zou spreken. En we zien elkaar na die maand weer. Dan is het ook weer als vanouds. Ik heb gewoon een hele fijne, relaxe vriendschap met haar. Waarin we eigenlijk alles aan elkaar kunnen vertellen. En alles tegen elkaar kunnen zeggen. En dat maakt het denk ik wel dat we zo goed met elkaar kunnen. En ja, dat het vertrouwen wederzijds is. En we daar heel veel aan hebben samen. Dus daar ben ik zeker heel erg blij mee. Wat wil je nog graag met Baloo doen naar wedstrijddoelen? Nou ja, zoals ik natuurlijk net al zei. Ik zou zeg maar voor volgend jaar, dus voor 2023, wel het doel willen stellen om B-debuut springen te maken en L1 dressuurdebuut. En ik denk dat dat wel realistisch is, mits we dus niet van die gekke dingen elke keer krijgen dat ze in de lappenmand zit. Maar daar gaan we natuurlijk niet van uit. Wat zijn de totale kosten voor een paard per maand? Waarschijnlijk is het al verteld, maar alsnog. Ja, dit vind ik dus een hele moeilijke vraag. Ik denk oprecht, als je me dat deze maand vraagt, met de dierenarts er drie keer bij, dan zit ik al op 1100 à 1200 euro deze maand. Ik betaal voor stalling 475 euro. En de dierenarts is deze week drie keer langs geweest. De hoefsmid komt vanavond nog. Je hebt lessen, je hebt wedstrijden, je hebt dekjes, je hebt een zadel, je hebt een zadelmaker, je hebt een tandarts. Alles moet betaald worden. Dus normaliter, als ze niks heeft, zit ik zeg maar op 600 euro in de maand. Dus dan is dat 475 euro aan stalling. En de rest is lessen, wedstrijden en spullen bijvoorbeeld. Er kan iets kapot gaan, iets moet gecontroleerd worden. Een deel daarvan kan je natuurlijk apart leggen voor eventueel dierenarts of tandarts of hoefsmid. Dus 600 in een maand zit ik zeker aan. Moet ik er wel zeggen, de stalling hier in de omgeving is gewoon vrij prijzig. En ik weet ook dat in andere delen van het land de stallingskosten een stuk lager liggen. Dus zal je ook minder kosten maken daarin. Ik moet wel zeggen, ik sta op een all-in stal, dus ik hoef verder niks te doen. Ik koop wel extra voer voor haar in. Ze krijgt op dit moment luzerne, wortels, olie. En een soort van, ja, het is geen senioris prioris, maar een soort van slobber smash iets. Daar zit ook gewoon extra kosten aan. Dus met 600 in een maand zit ik misschien zelfs nog wat krap. Dus dat is wel echt serieus geld. En dan heb ik meteen een mooie extra vraag, want die had iemand gestuurd in mijn DM, weet ik. Ga ik even bijzoeken. Hoe stressvol is het voor jou als je meer kosten moet maken voor Baloo? Zeker met het oog op het eigen huis. Ik wil dus mijn eigen paard aanschaffen. Maar maak me ook ooit wel eens druk over onverwachte kosten die erbij komen. Zeker na het verhaal van Feline met Ol natuurlijk. Ja, onvoorziene kosten heb je nooit in de hand. Dat zien we nu maar. Ik dacht één keer klaar te zijn met de dierenarts. De volgende ochtend moest ik weer een dierenarts bellen. En nu zijn we een week later en is de dierenarts alweer geweest. Het kan gebeuren. Ik denk dat het belangrijk is dat je zeker een spaarpot van 1500 à 2000 euro apart hebt. Minimaal. Voor als er iets aan de hand is met je paard. Want als je naar de kliniek moet en het moet geopereerd worden. En je staat dan, ja, ik heb geen geld. Terwijl die makkelijk geopereerd kan worden om het probleem, zeg maar, simpel weg te halen. Dan bouwen we natuurlijk wel heel erg. Ik moet zeggen, ik heb dat spaarpotje dubbel in dwars. Ik heb vaker rekening moeten houden met onvoorziene kosten. Vorig jaar natuurlijk ook met haar sinovitis ben ik ook bijna 3000 euro kwijt geweest aan dierenartskosten. Dat is heel veel geld, ik weet het. En dat moet je maar hebben. Maar aan de andere kant, als je een
maakt niet uit wat voor dier neemt, vind ik dat je de volledige zorg ervoor moet dragen. En dan moet je niet denken, ja, maar als hij dan een ditje of een datje krijgt, ja, dan moet hij maar doodgespoten worden, want ik heb het geld niet. En dan vind ik het eigenlijk dat je zo'n paard niet, dat je dat niet waard bent. En dat geldt ook bij huisdieren zo. Als je bij een kat of een hond al weet dat je een vrouwtjeshond bijvoorbeeld koopt, weet je dat die gesteriliseerd moet worden, weet je dat daar kosten aan zitten. En als je voordat je die hond koopt al weet dat je dat niet gaat kunnen betalen, ja, daar vind ik wel wat van. Dus dat is zeker iets om over na te denken. Paarden zijn gewoon super duur. Het zijn gewoon dieren van 600 kilo. Dus als ze medicatie nodig hebben, moet je meteen ook voor 600 kilo aan medicatie kopen. Is gewoon heel anders. Dus het is wel echt een overweging die je moet maken. En natuurlijk zijn er altijd uitzonderingen van mensen die nooit wat met een dier hebben. Jaloers, zeker waar. Maar koliek of een wondje of verstopping of wat dan ook zit echt in een klein hoekje. En als je dan de dierarts moet komen, al is het spoedtarief, ben je zo 200-400 euro kwijt. Als de dierarts bij jou op locatie komt en als je naar de kliniek moet voor wat dan ook. Ja, dan begint dat gewoon te lopen. En je kan je daar volgens mij zeker voor verzekeren. Ik ben zelf niet, ik heb Baloo niet verzekerd. Dus je kan je daar ook niet per se informatie over geven. Maar dat zijn wel dingen waar je goed over na moet denken. Ik krijg zelf niet per se stress van deze kosten. Omdat ik weet dat ik het heb. Maar ik baal er wel van. Want ik heb, wat je zegt, net een huis gekocht. En ik had liever dit spaargeld gehouden om in het huis te stoppen. Omdat we straks natuurlijk ook heel veel kosten gaan maken. Dus in die zin baal ik vooral heel erg. Maar wat ik zeg, is me ook echt alles waard. Dus als het nog 1000 euro meer wordt, ja, dan schuif ik dat er ook weer bij. Dat klinkt heel hard, maar daar ben ik wel heel makkelijk in wat dat betreft. Dat moet gewoon geregeld worden. Zij verdient gewoon de beste zorg. Dus die geef ik haar punt uit.